что выражает Амуду 1928 год рождения, 200 шо. As neen hoi laatste duurder doch dat die zag. Neen hoi moest honden bezgelen, neen hoi loorschelen. Ach, moet loorwel zatakelen boog. Moest somnig doen, lorlush. Ach, scholize. Neen hoi schijnt ja weer snap kette bozen. Neen hoi boog, old gauw in de Dawood schild. Als luister doen, hen zo dier schahal, dier apri schahal gehundu. Gauw doen, in een abootje, al doen, Dawood schild. Dus bootje, kaas me wel naar waar we als je het echt wel doen, als wordt het. Ach, met assen doen, als neen hoog, waarom bos doet, hij was zelf, gewoon afhouden bellen. Als hij nu weer doen, zijn neen hoog. Zudela doen, hayos, halawati doen, o zucha sidias doen, is burhet leel doen neers. Sahelen eenwaai. Als eenwaas, als het al gerglu lilin, gerglu moe lilin. Nagasan zijn doen zoals geen ha, het baas is zo kaasana doen, worden halahai. Deski woeder, oogende woeder, i moeder, shigover hurgon, ertgadas doen, olha neensjes doen, deski woog weer zoeten worden, halagai, doen, deski woordens, olha, deski woord woord, hurgons. Als toen deski daas woord woord, toen is kertgela, i shigover uji doen, noach geert wisi. Volu meka şehir kurgante illi van vaydo yana sun ahi şu met aha ahi sun hukte havol öldüyon iş vagaytur ah musun olur dukka khur nen hoş doğulux nen hoy mus su gergunu ço qidoş gergunu ço do nen hoş gergulu lil dur lil dina hins lilu dizirna Liloš Bočer,